Hey, als je allemaal verf hebt op de bakstenen, dat is natuurlijk niet mooi. En eigenlijk, als je daar goed naar kijkt, dan zie je dat het eigenlijk heel lelijk is. Zeker als je je kozijnen straks mooi geschilderd hebt, dan is dit gewoon niet mooi. En ik had een filmpje getoond waarin ik dit liet zien. En het mooiste zou zijn als je dit ook daar naartoe kan krijgen. Dus wat ik ga doen, is jou laten zien hoe je dit kunt doen. Ik heb veel meer voorbeelden hoe je het ook anders kunt oppakken. Misschien sneller, misschien makkelijker. Maar voor nu wil ik alleen laten zien hoe ik dat van dit gedeelte heb omgeturnd naar dit gedeelte. En dan kun je zelf nagaan of jij dat misschien een keer wil gaan doen. Of dat je zegt, nou, ik laat het, ik vind het veel te veel werk. Maar ik denk dat het de moeite waard zou zijn als jij dit kan omturnen naar zoiets. Dus wil jij dat meer weten? Blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Kiptape. Ook te vinden via social media. Kip, hecht aan kwaliteit. Verf verwijderen van de muur is zeker zelf te doen. Alleen moet je wel weten dat het altijd wat tijd kost. Laat ik vooropstellen dat ik meerdere soorten oplossingen heb. En die ga ik je ook zeker in andere video's tonen. Maar de oplossing die je vandaag te zien krijgt is de allergoedkoopste oplossing. En daarom wil ik die als eerste tonen. Als je naar dit resultaat kijkt, dan denk ik dat je er al enorm blij mee zult zijn. Dus laten we snel gaan kijken hoe ik deze klus heb gedaan. Als eerste maak ik met de kwast de steen heel nat, zodat de steen zich verzadigt met water. Ik gebruik hier simpelweg water en wellicht zit er nog wat ammoniak in, maar het is verder geen wondermiddel of iets dergelijks. Mijn doel is om het oppervlakte van de steen zoveel mogelijk te verzadigen met water, zodat de toplaag wat zachter wordt. Vervolgens maak ik de bovenkant van de verfdelen al wat los met een beitel. Ik ga je straks ook aangeven hoeveel minuten je erover doet per steen. Dan kun je zelf uitrekenen of het voor jou de moeite waard is of niet. Maar als je dat daarna vergelijkt met hoeveel jaren je daar plezier van hebt, vermoed ik dat je het echt de moeite waard vindt. Je zou er ook voor kunnen kiezen om de verfplekken eerst wat in te smeren met afbijt. De afbijt zal ervoor zorgen dat de verf wat zachter wordt en hopelijk los begint te komen. Je moet wel een sterke afbijt hebben, want tegenwoordig kun je er bijna geen vinden die nog sterk genoeg is. Maar je moet ook uitkijken dat je niet de verf van het kozijn daarmee verwijdert. Ik heb nu bewust geen afbijt gebruikt, omdat ik al had gezegd dat ik echt de meest simpele oplossing wilde geven. Anders moet je alsnog afbijt kopen en misschien heb je maar enkele verfvlekken op de muur zitten en zit je dan met een hele pot afbijt. Als ik deze hele muur schoon krijg, dan lukt het jou ook. Ik probeer de muur steeds weer nat te maken en zo vochtig mogelijk te houden, zodat het zacht en week blijft. En hoewel de video hier en daar wat versneld is doorgespoeld, omdat ik je nog wat bruikbare tips wil laten zien in deze video over hoe je het kozijn weer kunt schilderen, juist langs de muur, zie je toch dat het best snel gaat in vergelijking met wanneer je dit op een droge muur doet. Nu is het ook je kans om goed achter het kozijn alles weg te halen, zodat je, als je ertussen kijkt, geen verfresten meer ziet. Hey, maar als we elkaar nog niet kennen, mijn naam is John Edens en ik maak leuke video's om jou als klusser verder te helpen bij het schilderen. Het zal jou enorm veel geld besparen als je niet voor elke klus een professionele schilder nodig hebt, omdat je bij mij hebt gezien hoe het moet. We zijn op weg naar de 100.000 volgers, dus klik op abonneren, daar doe je mij en jezelf een groot plezier mee. Nou, dit is al voldoende. Je ziet hoe mooi dat wordt. Wat ik een paar keer heb gedaan is dat je goed nat blijft houden, zodat steeds meer vocht daaronder komt, eigenlijk onder die verf. En dan dat stukje wat van de steen is, dat nat wordt. En dan krijg je hem eigenlijk veel makkelijker eraf. Je zou kunnen zeggen van, oh, ik zie hier langs deze rand misschien wat ruwer of juist wat gladder. Dat kan dan net wat je dan bekijkt. Daarom schuur ik de steen ook een lichtjes een beetje deze kant op. En probeer ik met de krabber hem ook nog wat gladder te trekken. Zodat eigenlijk de overgang van daar, vanaf deze kant hier naartoe, veel mooier in elkaar doorvloeit. En eigenlijk, laten we eerlijk wezen, als je zulke steentjes hebt, dat dat veel mooier is dan als dat heel vuil is. Wat je ook daarna kunt doen, is natuurlijk wel zorgen dat je dit daarna netjes gaat schilderen. Ik heb geprobeerd zoveel mogelijk met de beitel naar binnen toe te duwen, zodat je echt ook daarachter goed schoon hebt en dan oogt het veel mooier en veel strakker.
Deze 9 stenen die je hier ziet, heb ik voor je opgemeten. Daar heb ik 13 minuten over gedaan om dit resultaat te krijgen. Dat zou betekenen dat je per steen 1 minuut en 26 seconden bezig bent, als ik dat goed heb berekend. Maar hey, ik ben schilder en geen wiskundeleraar. Dus laat mij in de reacties weten of ik het goed heb berekend en of het de moeite waard is voor jou om deze klus uit te voeren. Inmiddels is de steen nu helemaal droog en je ziet wel dat het veel strakker oogt. Ik sta er ongeveer nu een metertje van af. Dus de steen die zie je helemaal niet iets van, oh dat is een schade of zo. Juist als de verf op zit, dan maakt het veel lelijker en dit is veel strakker. Als je heel dichtbij doet, ik doe er nu, zit nou een vinger tussen. Kijk, dan kan je best zien dat hier wat gladder is. Maar als je dat mooi naar elkaar zo naar het einde toe laat gaan, dan oogt het ook veel strakker. En de klant is daarin ook wel veel blijer mee dat dit veel mooier is. Nou wil je dit natuurlijk gaan schilderen. En je wil niet meer dat die stenen geraakt worden met verf. Nou, dit kun je gewoon afplakken. Ik heb daar even een tape voor. Deze tape, de KIP 358, die is eigenlijk een steenbandtape. Als je nou dus die muur netjes wil houden en je kan nog niet zo heel strak schilderen, maar je wilt wel mooi hebben, dan is deze tape echt ideaal. Want die is eigenlijk extra dun. Die is extra dun in zijn vezels. Je ziet ook wel mijn vinger er doorheen schijnen. Zie je? En daardoor is hij ook wat flexibel. En hij heeft een hele hoge kleefkracht. Dus hij kan daar gewoon op blijven zitten. Op de voeg, op de steen. En daarmee kun je mooi die steen helemaal volgen. Want vaak zie je dat hij daar aan het loskomt. Maar deze volgt die hele steen. En dan krijg je hem dus heel mooi strak geplakt. Hij is zo kleefkrachtig dat hij ook wel op, als er wat zand nog ergens zit, dan blijft hij gewoon op plakken. Dus deze tape, die kun je dus aanbrengen. Het voordeel ervan is dat hij ook geen lijmresten achterlaat als je hem gaat verwijderen. Dus dat is ook wel weer handig, dat je niet achteraf weer de boel eraf haalt en dan allemaal lijmresten erop hebt. Normaal gesproken plak ik de muren niet af, maar ik kan me voorstellen dat jij zegt van ja, ik vind het nog lastig om dat goed aan te brengen, die verf. En daarom laat ik je even zien hoe je deze tape op die muur aanbrengt en dan kun je hem eventueel gewoon toepassen in je schilderwerk. Je ziet wel hoe strak de steen helemaal volgt, de voeg helemaal volgt. Het zit er heel stevig op. En kijk, je kunt nooit helemaal achterin komen, omdat de voegsel daar ook weer iets naar voren staat enzovoort. Maar dit geeft jou gewoon een stuk bescherming. Probeer altijd netjes te schilderen, maar als je dan toch de muur raakt, dan heb je hier je bescherming van de tape. En dan als je helemaal klaar bent, dan kun je dit verwijderen. Nou, ik ga je even laten zien hoe je dat normaal doet. Kijk, hier heb ik het niet afgeplakt, omdat ik daar gewoon ook laat zien van ik hoef dat niet af te plakken, maar de veiligheid voor jezelf. Dus ik ga het even laten zien hoe je hier langs kunt schilderen. En dan weet ik zeker dat als jij dit allemaal gaat doen zoals ik het laat zien, dat jij ook mooie kozijnen kunt krijgen zonder dat die muren vies hoeven te worden. Als je nou aan de slag gaat, ga niet uit je pot verf de verf eruit pakken en dat helemaal gebruiken, want dan wordt natuurlijk alle verf wordt dan vies en als je dat later weer nodig hebt, zit er allemaal vellen en troep erin. Dus schenk het altijd even in een inzetvaatje. Dit zijn mijn inzetvaatjes. Je ziet het wel, er zit misschien nog wat oude verfrestanten erin. Ik laat meestal de verf helemaal uitdrogen en dan kun je daarna de vellen eruit halen. Maar deze zijn gewoon hergebruikbaar, die kun je allemaal gewoon bij mij bestellen met een buitenvaatje die wat steviger is natuurlijk om hem vast te kunnen houden. Voor het gronden gebruik ik de grondlak van Wijzernol. Dit is goed als je dus nog moet gronden, dat je de eerste laag mooi even aanbrengt, zodat je een mooie egale grondlaag gaat krijgen en dan kun je daaroverheen aflakken of als je de kale delen bij moet werken enzovoort. Dus dit is mijn grondverf altijd en die moet je dan wel aanbrengen met een terpentine verfkwast. Dit is de Futura van Goudhaantje, maat nummer 16. Dat is de maat van je kwast. Je kan ze ook groter krijgen of kleiner. Maar dit is in principe voldoende om mee te schilderen. Als je ze kleiner gaat nemen, kan je misschien wat zakkers krijgen. Dus ik heb meestal maat 16. Andere schilders die misschien veel meer meters maken, die hebben een nog grotere kwast. Deze ligt goed in de hand. De Futura maat 16 dus. En dit is dan maat 14. Staat hier ook. Dit is de Purple maat 14. Purple kwast.
Je ziet het wel, de haren zijn daardoor rood en bij deze zijn ze dan de groene. Maar je kan het beide combineren. Ik vind deze maat gewoon heel fijn, omdat je dan eigenlijk wat kleiner houdt. En dat is puur voor de hoekjes en de lastige randjes kun je mooi penseel gebruiken. Nou, ik ga deze hier inschenken en dan ga ik het raam schilderen. Dit is de hoeveelheid verf die ik per keer ongeveer pak. Deze kun je dan rustig langs de rand aanbrengen. Je kunt er ongeveer 20 cm mee doen. Dan breng je voldoende laagdikte aan. Met je penseel kun je langs de lastige randjes werken. Heel belangrijk is om elke keer langs de randjes te besnijden. Zo krijg je geen overtollig verf over de randen heen en kun je elk kozijn steeds van hoek tot hoek aanpakken zonder problemen. Straks leg ik je nog een paar belangrijke stappen uit, maar als je nog veel meer wilt leren, overweeg dan om mijn e-book Buiten Kozijnen Schilderen in te kopen. In mijn e-book ga ik dieper in op de meest voorkomende schades die je tegen kan komen tijdens het schilderen. Ik vertel je hoe ze ontstaan en hoe jij ze kan voorkomen of herstellen. Ik zal de link in de eerste reactie plaatsen en in de beschrijving. Nou, je kan met je penseel proberen zachtjes er langs te gaan. Kijk, want dat is als je niet zo vaardig bent, kan je dat makkelijker sturen. Zie je, als je die kleine randjes hebt gedaan, je moet net even die haartjes om de bocht heen brengen. En dat is meer dan voldoende. En de rest strijk je even uit, pak je je grote kwast. En dan kun je daarna vervolgens deze, blijf je zoveel mogelijk aan die kant. En dan strijk je dit rustig af. Kijk, deze verf van Wijzernol die is vrij stevig. Ik heb hem ook niet verdund. En dat hoeft ook helemaal niet. Als je hem wil verdunnen, gooi dan gewoon een beetje nieuwe verf erbij. En dan blijft hij een beetje dunner. Zoals hij uit de pot komt. Maar dan kun je hem wat mooiers schilderen. En als je zo langs die rubbers gaat, of hier langs de muur, dan kun je dus ook rustig die haren iets naar voren drukken. Dat zie je wel. En dat die aan de rand is. En dan kun je zo rustig naar boven gaan. En je hoeft dit echt niet heel snel te doen. Ik doe het nu heel langzaam om het jou te laten zien. Kijk, normaal ga ik veel sneller doorheen. Maar als ik het nu heel langzaam er doorheen doe, dan zie je dat het veel strakker is. Dat is voldoende. En dan kun je de rest uitstrijken naar deze kant. Met je penseel gebruik ik altijd om ook dit soort hoekjes te doen. Deze scharnieren die zijn al een keer meegeschilderd. Nou ja, ik ga ze niet allemaal schoonmaken omdat het aan de binnenkant ook al helemaal vies is. Dus die schilder ik nu gewoon mee. Alleen, er was eerst een rood en wit, omdat dit raampje ooit een keer eruit is gehaald. Maar nu ga ik hem gewoon in één keer meeschilderen. En dat moet je eigenlijk meedoen met het kozijn. Dan valt hij ook het minste op. Dat zul je ook straks zien. Nou wordt het raampje straks ook wit, maar als het nou een andere kleur is, dan zie je ook gewoon dat het mooi bij het kozijn valt. En dan heb je het raam vanaf daar, is dan die kant op een andere kleur. Zie je, rustig erlangs. Het penseeltje is ook mooi handig om even goed ertussen te komen, daaronder even te raken. En dan heb je hem wat strakker. En dan zorg even dat je deze rand, die hoek met name, echt vanaf deze kant goed raakt. Want daar gaat hij meestal op kapot, hè. Dus zorg dat je die hoeken even goed pakt. En dan kun je vervolgens met je kwast kun je dan naar binnen toe. Dus normaal gesproken, ik laat het nu zien omdat ik de muur moet doen, maar pak ik even de binnenkantje eerst en dan de buitenkant. Dan strijk je namelijk de laatste streek die kant op en dan zie je dat het minste. Zou je het andersom doen, dan krijg je dat meer die kant op. Zie je? Dan krijg je deze slagen daarin. En dat kun je gaan zien als die verf niet goed zal vloeien. Dus doe altijd eerst even deze kanten. Heb je dat gedaan, dan kun je hem als laatste afstrijken. En dan heb je het gewoon heel mooi. Kijk, en dit moet even nu zachtjes doorvloeien en dan is hij mooi strak. Als je nu kijkt hier naar de grondverf, ik heb het net klaar, dan zie je dat hij echt mooi doorvloeit. En dat is wat je wil hebben met die grondverf, dat hij mooi doorvloeit, zodat hij eigenlijk straks een goede ondergrond is voor je aflak. Ik ga hem aflakken met de STT Hoogglans van Wijzernol. Maar als je er naar kijkt, dan zie je ook dat hij mooie laagdikte krijgt. Ik heb hem niet verdund, het is gewoon rechtstreeks uit de pot.
En dan vloeit die ook goed door. En je moet een beetje laagdikte dus opbouwen, want je moet die bescherming geven. En dat krijg je namelijk met die grondverf. Dus die grondverf die geeft de vulling en dan kun je hem later mooi aflakken. Je ziet ook langs de randen dat het allemaal mooi strak is. Zie je, als je daar naar kijkt, de tape is gewoon nog schoon. Maar dit is voor de veiligheid. Ik ga je zo nog wel wat vertellen over deze tape, wat je echt even moet weten. Dus blijf zeker kijken. Maar kan je hier nou waarde uithalen uit deze video? Geef dan vooral zo'n blauw duimpje, want daar help je mij enorm mee. Ik krijg altijd de vraag of ze 1 kwast kunnen kopen en dan wit mee gaan doen. En dan vervolgens, als ze dan groen willen doen, dat ze deze kwast uitspoelen en dan vervolgens groen gaan schilderen. Maar dat zou ik niet doen, want hier in de krop, dat is dit gedeelte, daar zit ook verf in. En zodra je dit gaat uitspoelen met terpentine, dan komt op een gegeven moment die verf eruit en dan ben je groen aan het schilderen. En dan heb je dat lichte kleur door die groene heen. En dat is natuurlijk niet mooi, want dan krijg je meer schade mee. Dus ik zeg altijd, zorg dat je 1 ronde kwast hebt. Dit is de Futura maat 16. Met een penseel erbij, maat 14, de purple penseel. En dit samen, dat noem ik gewoon 1 setje. Dus je koopt 1 set per kleur. Ga je nou dus 2 kleuren doen, ook groen, koop dan 2 setjes. Zodat je zeker weet dat die kleuren niet door elkaar heen gaan. En ik doe ook nog wel eens, als ik alleen maar 1 lichte kleur moet doen, maar ik moet gronden en aflakken, dat ik bijvoorbeeld 2 setjes doe. 1 set voor de grondverf en 1 set voor de aflak. Maar goed, dat ben ik. Maar ik zal je in ieder geval adviseren dat je zorgt dat je per kleur 1 set binnen hebt, zodat je dat uiteindelijk gewoon mooier kunt krijgen. En dit kun je allemaal dus bij mij kopen. Daarmee sponsor je mijn kanaal. Mail even naar info@schildersbedrijf-edens.nl en dan zie ik je mail vanzelf wel binnenkomen. Als je de kip 358 op de muur hebt aangebracht en je hebt dit geschilderd, wacht dan even met het verwijderen, want al die zandkorreltjes die hier misschien kunnen zitten, kunnen zo in je verf komen. Dus je laat dit erop zitten totdat dit helemaal klaar is en dan als het droog is, dan verwijder je de tape en dan haal je deze kant op. Er zit natuurlijk een UV-beschermer op, dus daardoor zal die geen lijmresten achterlaten. Dus je kunt hem ook rustig laten zitten totdat dit droog is. Alleen je moet er wel even aan denken dat je dit niet op het glas gaat aanbrengen. Hier heb ik de kiptape 3308 op aangebracht. En deze tape die is wat dunner. Dus deze is echt bedoeld voor op het glas. Die is wat dunner. Krijg je mooie strakke lijnen. En je hebt geen lijmresten als je dit verwijdert. Maar ondanks dat die geen lijmresten achterlaat, zou ik hem natuurlijk dus niet daar aanbrengen. Want die is wat dikker weer dan deze. En deze is echt mooi strak. Die kun je mooie strakke lijnen mee schilderen. En dan krijg je je schilderwerk gewoon compleet af. Dit allemaal, als dit in de grondverf staat, ga ik die naadjes nog afkitten. Met de Acryrub CF2 ga ik je allemaal nog laten zien. Want er is nog heel veel te zien aan deze woning. Dus dat ga ik allemaal laten zien. Dus zorg dat je abonneert op mijn kanaal. Wat ik je nog wel wil vertellen is, zorg dat je die tapes zoals deze, die kan je dus veel langer erop laten zitten. Maar laat hem zo lang op zitten dat je denkt van nou, ik heb hem helemaal klaar. En als je dan je klus klaar hebt, zoals deze, die hoeft deze dus niet te gaan vervangen continu. Je brengt hem 1 keer aan, je brengt de lagen aan wat jij wil aanbrengen. En als je zegt ik ben nu helemaal klaar, dan pas verwijder je de tape. En dan krijg je gewoon mooi strak schilderwerk. Ik ga deze nu nog aflakken. Wat je kan doen is met P320, dan schuur je hem licht af. Alleen voor de pukkeltjes, hè, want die kleine zandkorreltjes die er misschien mogelijk hierin zitten en per ongeluk hier zijn gekomen, die kan je erin hebben. Dus het is echt puur voor die laatste laag kleine zandkorreltjes weghalen. Maar denk eraan, je kan echt niet schilderen zonder stof. Dat is gewoon onmogelijk als je kijkt hoeveel bosjes en zo er allemaal in de buurt zijn. En vliegjes die erop komen. Dus, maar als je nog 1 keer de laatste laag moet doen, pak dan even zorgen dat alle oude korreltjes eruit zijn. En dat schuur je mooi eruit. Als je dat hebt gedaan, dan pak je even je P600 schuurmatje. Allemaal gewoon via mij te bestellen. Dus je hoeft niet te gaan zoeken in een winkel. Je kunt ze zo via mij bestellen via info@schildersbedrijf-edens.nl. Hiermee matteer je hem even. En dan is die eigenlijk klaar voor het afvlakken. Wat ik nu wel ga doen, is de kip 358. Die ga ik nu verwijderen. Omdat ik, als ik dit afgelakt heb straks, dan wil ik eigenlijk klaar hebben. En dan wil ik de spullen weghalen. En wil ik niet later nog weer terug moeten komen om deze te verwijderen. Maar je ziet het. Ik moest kijken hoeveel kracht er nog op zit. Op die tape, op zo'n steen. Hè. Dat is eigenlijk
best bijzonder. En je kan hem zo rustig eraf halen. En nou is het mooi klaar om dit te gaan aflakken. Ik maak hem even, de ramen ga ik schoonmaken. En dan maak ik gelijk even met een vochtig doekje. Maak ik dit gelijk allemaal nog even licht schoon. Zodat je zoveel mogelijk eraf hebt en dan ga je mooi aflakken. Wanneer ik het hout schoonmaak voordat ik ga schuren, maak ik ook meteen de ramen grof schoon om het ergste vuil weg te krijgen. Tijdens het schilderwerk ontstaat er ook wat stof. Daarom maak ik vlak voordat ik ga aflakken de ramen grondig schoon van de laatste restante vuil en stof. Als je namelijk de ramen hebt afgelakt en er komt een regenbui de dag daarna, dan kan het zo zijn dat al het vuil dat op de ramen zat wordt afgespoeld en dat komt meteen in je verse verflaag. Je krijgt dan allerlei lekstrepen. Op pagina 32 van mijn e-book lees je hier meer over. Met pluisvrij papier poets ik het raam nog wat mooier schoon en dan kunnen we de aflakverf klaarmaken. Voor het aflakken gebruik ik de Wijzenol STT Ultra Hoogglans. Hij heeft een mooie volle bolle glans en dat ga je straks echt zien. Hij droogt lekker snel, wat prettig is om te voorkomen dat je zo min mogelijk vliegjes en andere troep erin krijgt. Voor de zekerheid doe ik er altijd wat anti-siliconen druppels in. Mocht je wat verdwaalde siliconen sporen hebben, dan kun je dat hiermee tegengaan. Ik doe zelf altijd 5 tot 7 druppels in. Soms krijg ik de vraag of ze dit ook in de grondverf moeten doen. Als ik de ondergrond niet vertrouw, doe ik het ook altijd. Beter voorkomen dan genezen. Je kunt bij het aflakken dezelfde techniek toepassen die je net van mij hebt geleerd. Het is erg belangrijk dat je nu rustig werkt. Je wilt namelijk geen fouten maken met de aflak, want dan moet je een paar dagen wachten voordat je het opnieuw kunt doen, omdat de verf vrij vettig is. Als je meteen de volgende dag weer gaat schilderen, kan de verf gaan rimpelen en dat wil je al helemaal niet. In mijn e-book geef ik je ook daar oplossingen voor. Ik haal de tape nu in de natte toestand eraf, zodat mijn klant weet welke ramen al klaar zijn. Je ziet dat de Kiptape 3308 geen lijmresten achterlaat en mooie strakke lijnen geeft. En dit kan jij natuurlijk ook. Mijn klant had zo'n hekel aan die smerige bakstenen, maar dit geeft toch echt een beter resultaat. De verf glans je tegemoet en het resultaat ziet er veel strakker uit wanneer de bakstenen schoon zijn. Klanten hebben ook een enorme hekel aan al dat stof binnen, doordat je alles aan de buitenkant moet afbranden. Daar heb ik een geweldige video voor. Klik de video die in het midden verschijnt. Daar laat ik je zien hoe je dat probleem kunt oplossen. Wil je ook de andere technieken zien om een muur schoon te maken? Laat me dan weten in de reacties en abonneer je snel op mijn kanaal, zodat je niets hoeft te missen. Ik zie je in de volgende video die in het midden verschijnt. Adios!